Aloha. De afgelopen weken was ik bezig met mijn eigen geheim project. Alhoewel geheim, ik heb er iets van gedeeld op mijn social media en dat leidde tot nogal wat reacties. Vandaar dat ik toch wel de moeite vond om een compilatie te maken van dat wat ik heb gedaan. Misschien toch even uitleg. Ik heb een oplossing gezocht voor het slapper worden van mijn weefsel. En natuurlijk is bewegen en gezonde voeding gezond, maar ik zeg het in mijn boek Forever Young, with a little help from my friends, dat kan nooit kwaad. Heel veel vrouwen vragen mij vaak van, ja, wat kan ik doen, hoe kan ik mijn huid ondersteunen, collageen, wat moet ik doen, pilletjes slikken, crèmetjes smeren. Wel, ik vind dit een heel goed systeem, dus check it out. Dus ik heb gehoord over een verstevigende behandeling, iets met warmte en iets met laser. Ja, dus voor het gelaat. Voor mijn gelaat, ja. Hoe werkt dat eigenlijk? Voor het gelaat hebben wij een heel goede behandeling eigenlijk voor de onderzijde van het gelaat. Mm-hmm. En dat is echt een liftende behandeling. Dat is eigenlijk een behandeling die meer werkt oppervlakkig. Ja. Dus aan de opperhuid. Die gaat eigenlijk lokaal de huid een beetje dieper krimpen. Ja. Dus je gaat een klein beetje dieper in de huid, gaat je huid krimpen door de warmte. En dat stimuleert ook het collageen, stimuleert de fibroblasten en dat gaat eigenlijk wel liftend werken. Dus door de hitte gaat eigenlijk mijn huid een reactie geven, krimpen. Waardoor ze strakker wordt? Klopt, ja. Okay. De huid gaat krimpen, de fibroblasten worden gestimuleerd, het collageen wordt gestimuleerd en dat geeft een heel mooi liftend effect. Het is ook heel goed als je huid wat dunner is. Ah ja. Ja. Om echt dat collageen te stimuleren. Die huid dikker en steviger. En hoe vaak moet je dat laten doen? Eigenlijk is het best om dat te laten doen, toch 3-4 keer. Telkens maar ongeveer 6 weken tussen. Zes of acht en dan weken. Is het klaar voor altijd? Niet voor altijd, helaas. Ja? Je gaat dat toch even moeten herhalen, 1 of 2 keer per jaar. Ik kan niet meer praten, want mijn lippen zijn een beetje verdoofd. Maar dat is omdat dit gebied heel gevoelig is. Voor de rest valt het allemaal mee. Dus wordt het heel vaak gedaan als die huid daar een beetje dunner wordt. Heel vaak zie je ook zo die fijne lijntjes zo in de décolleté. Als mensen, vrouwen, vooral met de buste, ze gaan slapen en die huid die gaat een klein beetje, wordt op elkaar gedrukt. Gedrukt eigenlijk een klein beetje. Dan krijg je die fijne lijntjes en dat kan je perfect ook aanpakken met de dynamische liftjes. Okay. En wat doet de radiofrequentie. De radiofrequentie. Die gaat ook verstevigend werken, hè, maar die werkt voornamelijk op een huid die goed wat vocht heeft, die ook een beetje vet heeft, hè, omdat die zo eigenlijk beter kan opwarmen en beter die huid kan doen krimpen. Mm-hmm. Dus dat gaat ook echt liftend werken voor het lichaam. En dat kan overal op je lichaam? Dat kan praktisch overal. Vooral op de armen wordt dat heel vaak gedaan. Wordt ook vaak voor de benen gedaan. De billen, om die wat te verstevigen. Dat gaat ook ergens een beetje het cellulitis aanpakken. Hè. De buik kan zeker ook heel goed behandeld worden met de radiofrequentie. Dus kunnen er eigenlijk heel veel plaatsen mee behandelen. Oké, okay, dus eigenlijk overal waar het gaat hangen, kan je dat toepassen. Ja, inderdaad. Wat zag ik er heerlijk uit, hè? Zo plat kopje, maar ik ben wel heel tevreden. Kalkoentje is weg, mijn flubberarmen zijn weg. Dus ik zeg je Forever Young, vooral let op je beweging, let op je voeding, maar a little help from your friends, dat kan nooit geen kwaad. Nu, ik hoop dat ik jullie snel terugzie. In de commentaren onder dit filmpje, geef me een duimpje of laat even weten wat jij van het filmpje vindt. En verder, kom eens langs op de besloten groep maar 10 minuutjes op Facebook. Op de Facebook fanpagina, die is toegankelijk voor alle mannen en vrouwen. Want die besloten groep is alleen voor de sisters. En op Instagram en natuurlijk op mijn site. Dus, see you soon.